Het is altijd heel lastig om te bedenken waarover moet ik nou een gedicht schrijven. Dus wat ik zelf altijd doe is, ik kijk altijd goed omheen. Dus dan loop ik op straat bijvoorbeeld en dan zie ik een vlekje op de stoep. Nou, dan kan je daar een gedicht over schrijven. Bijvoorbeeld zie ik een vlekje op de stoep, dan denk ik, is het kauwgom of is het vogelpoep? Nou ja, zoals je dus ziet, de gedichten liggen gewoon op straat of in de natuur. Dus kijk maar goed om je heen en laat al die kleuren op je afkomen en dan komt het helemaal goed met dat gedicht.